Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. We hebben voor u het belangrijkste nieuws op een rijtje gezet. En bij het einde van dit programma zullen we ook nog aandacht besteden aan andere leuke zaken. Zoals de Ajax Legends. Die komen naar Curaçao. Blijf kijken, dan hoort u er dadelijk meer van. Maar we beginnen zoals gebruikelijk met het belangrijkste nieuws van vandaag op Curaçao. En het eerste nieuws gaat over capaciteitsproblemen bij de Landsrecherche. Dat blijkt uit het jaarverslag van de Landsrecherche. Dat is opgesteld door procureur-generaal Ton Maan. Daarin geeft hij aandacht aan het feit dat gebrek aan personeel bij de Landsrecherche in de afgelopen jaren vaak vervelende gevolgen hebben gehad. Bijvoorbeeld het onderzoek bij de Marnix, waarbij een groot onderzoek moest plaatsvinden naar drugscontrole en de wijze hoe dat was gegaan. Vanwege personeelsgebrek heeft dat lang geduurd en moest het ook verder nader uitbesteed worden om het goed te kunnen uitvoeren. Allemaal zaken die volgens procureur-generaal Ton Maan ertoe leiden dat de Landsrecherche niet zo functioneert zoals het zou kunnen functioneren. En daarom moet er meer personeel bij. Enorme schuld notarissen. Gisteren werd in het parlement van Curaçao gesproken over de situatie bij de notarissen. Daar vond onder meer een presentatie plaats van de Algemene Rekenkamer. De secretaris van de Algemene Rekenkamer, Chanella Catellini, gaf aan dat tussen 2013 en 2018 er 120 miljoen gulden tekort was. Tenminste, geld dat niet betaald is door de notarissen voor wat betreft de overdrachtsbelasting. Dat is in de jaren daarna in ieder geval voor de helft allemaal goed gekomen. Maar zij benadrukte dat gebrek aan controle ertoe leidde dat overdrachtsbelasting door notarissen veel te laat werd betaald. Laat dat een waarschuwing voor de toekomst zijn, aldus de secretaris van de Algemene Rekenkamer. Prijs benzine en diesel daalt weer. Die van stroom gaat iets omhoog. Dat is gisteren bekendgemaakt. Per 30 mei gaat de prijs van een liter benzine met 3 cent naar beneden. Een liter diesel wordt 7 cent goedkoper. Ook zal water iets minder kosten, maar de stroom wordt weer iets duurder. De nieuwe stroom- en waterprijzen gaan op 1 juni in van dit jaar. Meer samenwerking tussen vakbonden. Gisteren is er een akkoord ondertekend tussen vakbond APVO en de vakbond CBH-OVP. Die vertegenwoordigt de belangen van de mensen die in de haven van Curaçao werken. De samenwerking zal op het gebied van organisatie zijn, verder ook formatie, strategisch en operationeel. Volgens beide vakbonden is het goed als vakbonden de krachten bundelen om zo beter op te kunnen komen voor de mensen die ze vertegenwoordigen. Naam voor overleden baby. Het is een lange strijd geweest. Het echtpaar Van Wilgen heeft meer dan 4 jaar ervoor gevochten om officieel hun doodgeboren baby een naam te mogen geven. Het is vooral een emotionele strijd geweest, maar zij zijn opgekomen voor het belang van ouders die op die manier een vreselijke situatie toch op een goede manier weg willen zetten en in die manier hun baby een naam kunnen geven. De overleden baby heet Imani Van Wilgen. Presentatie Boek Nieuw Nederland. Gisteren had de presentatie plaats van een nieuw boek over Nieuw Nederland. Dat boek is geschreven door buurtbewoner Rensely Victoria. De naam van het boek is Nieuw Nederland, e barrio cerca Avila Beach Hotel, Funda, Riba Honor y Humildad. Dus op deze wijze wordt een beeld geschetst van de wijk Nieuw Nederland. En voor iedereen die er zelf vandaan komt of meer over de wijk wil weten, is het een interessant boek. Dan iets heel leuks, promotievideo met MLB-sterren over Curaçao. CTB heeft een promotievideo gisteren op de sociale media gezet, waarbij je 4 grote Curaçaose honkballers, Andrew Jones, Jurickson Provar, Jonathan Scope en Didi Gregorius ziet in een mooi beeld, een mooie video over Curaçao als toeristisch eiland. Het blijft een prachtig eiland en vooral voor de Amerikaanse markt, die zien nu ook dat de honkballers het er heel erg naar hun zin hebben in hun geboorte-eiland. Dit was het belangrijkste nieuws. We gaan over naar de reclame. Daarna komt er meer nieuws. Subway, to meal of the day, Teatrobe.
Kusabor na nobo, manera barbecue chicken en shawarma chicken. Con un blekje die minute mee. En waffle fries, voor meal of the day. Ta mas mio con nunca. Antus je minute mee nota bocos. Bobor cambia con iced tea of limonada. Pabo sa kikota en meal of the day. Subi Subway.cd. Subway. Trae maneboki. En dan gaan we over DTAP Foundation. Tenminste, de woordvoerder van DTAP Foundation, Lara Melkert, is ook de woordvoerder van de Club van 17. Club 17, dat zijn mensen die op Curaçao werken aan een duurzamer Curaçao. Ze werken namens de richtlijnen van de Verenigde Naties en hebben als visie geformuleerd dat Curaçao in 2035 het meest veilige, meest veerkrachtige en duurzaamste eiland in het Caribisch gebied moet worden. We vroegen Lara Melkert van DTAP Foundation hoe de samenwerking binnen de club tot stand is gekomen. Club 17 is een groep van lokale stakeholders die zich samen verenigd hebben om zich in te zetten voor een duurzamere toekomst voor Curaçao. Mm-hmm. En dat zijn 17 lokale bedrijven, mensen die zich daar mee bezighouden? Nee, de Club 17 staat voor de 17e SDG, want de SDG's zijn ons kompas in hetgeen wat wij doen. En dat zijn de Sustainable Development Goals van de Verenigde Naties. Oh ja. En daar hebben we Club 17 naar vernoemd. Wat oproept tot partnerschappen om de andere 16 SDG's, de andere duurzame doelstellingen, met elkaar te bereiken. En jullie hebben een heel mooi doel, hè? De Curaçao in 2035 moet het meest veilige, meest veerkrachtige en duurzaamste eiland in het Caribisch gebied worden. Ja, nou, dat wil iedereen wel, maar hoe komen we daar? Nou, daar zit gewoon een heel strategisch plan achter en daarvoor gebruiken wij het framework van de Verenigde Naties. En dat is gewoon een fundamentele basis waar 193 lidstaten zich unaniem aan hebben gecommitteerd. En dat is niet alleen een stukje idealisme, maar het zijn ook juridische overeenkomsten die landen met elkaar hebben afgesproken en gemaakt. Club 17 is van mening dat er veel moet worden samengewerkt om Curaçao duurzamer te maken. Ook de overheid speelt erin een rol, die kan het niet alleen. Maar er is sprake van een goede samenwerking met de club. En de club heeft ook veel plannen. We zijn net gestart. We hebben onze visie begin van het jaar vastgesteld. En we gaan nu met Caribe Apps, die maakt het ons mogelijk om een inventarisatie te maken waarmee we de duurzame activiteiten op Curaçao kunnen identificeren. En de app, dat wordt een app waaronder zeg maar, de 17 doelstellingen van de Verenigde Naties, de SDG's, in komen te staan. En we gaan dadelijk na de zomer iedereen oproepen om hun duurzame initiatief aan te melden. En het vooroordeel wat er altijd heerst is dat duurzaamheid alleen gekoppeld wordt aan klimaatbescherming. Maar dat is het niet. Hè? De duurzaamheid is ook social development, dus sociaal-maatschappelijke ontwikkeling en ook duurzame economische groei. En als die 3 pijlers met elkaar in verbinding staan of op level zitten, dan maken we met elkaar een duurzamere toekomst. Dan gaan we over naar een heel ander onderwerp, een lifestyle pop-up. Daar hebben we eerder aandacht aan besteed in december vorig jaar, maar aanstaande zondag vindt er weer een plaats. Deze lifestyle pop-up vindt plaats op een bijzondere plaats en we spraken daarover met Daniela de Wind. Hele leuke creatieve location en we hebben een leuke samenwerking gehad afgelopen december. Serena van Serena's Art Factory, Chichi. En we gaan die samenwerking verder uitbouwen en we zijn leuk haar 15-jarig bestaan aan het vieren. Dus dat doen wij deze editie hier. En wat kunnen mensen verwachten hier bij de editie van de Lifestyle Pop-up? Ja, ze kunnen heel veel gezelligheid verwachten. Dus we hebben activiteiten voor de gehele familie, zoals je zelf ervaren had. Ja. En je kan lekker winkelen van alles en nog wat. En je hebt leuke artisanal products, dingen met de hand gemaakt. En je hebt ook voor de kinderen wat extra activiteiten. Kindermuseum is er met een museum on the go. Face painting, petting zoo, je hoort de beesten al een beetje in de achtergrond.
Ja, er is van alles. Je kan de artworkshops doen hier voor grote mensen, voor kleine kinderen. Dus ja, het begint om 10:00 en het is tot en met 4:00. Dus je kan lekker rustig wakker worden en aankomen. De pop-up is aanstaande zondag. Vanavond wordt de 15e verjaardag van Serina's Art Factory gevierd. Wordt onder meer een meer dan levensgrote Chichi gepresenteerd. Daar wordt nu nog de laatste hand aangelegd. We spraken daar gisteren over met Serina Israël. Vrijdag wordt het gepresenteerd en dan vieren jullie ook het 15-jarig bestaan. Ja, zeker. Dus al... Gefeliciteerd. Dankjewel. Het is wel super spannend en we vieren het natuurlijk niet alleen. Zo, de idee is, ik heb gewoon Curaçao uitgenodigd, maar met invitation. Ik weet, je bent ook op die lijst. Zo, heel leuk. Zo, we hebben van hairdressers tot en met kunstenaars. Er is een beetje politiek tussen, horeca. Er zit natuurlijk ook toerisme sector in. Maar ook echt mensen die bedrijven hebben, kleine bedrijfnemers, om in thinktanks te denken met elkaar. Over Curaçao? Over Curaçao, over jezelf, over kunst, wat kunst betekent in het algemeen. En we doen dat een klein beetje in 4 verschillende tanks. De think tanks waar Serina het over heeft zijn ook letterlijk tanks waarin mensen bij elkaar komen om te discussiëren. Ze legt uit hoe dat in zijn werk gaat. Al dit gaat gebeuren en die mensen die op vrijdagavond dan hier zijn, die gaan dan eigenlijk zelf bepalen. Ik voel dat ik in de watertank moet, ik wil in het vuurtankje. En dan gaan die mensen met een leader, het zijn ook heel bijzondere personen van het eiland, die gaan dan hun in de tank begeleiden met de vragen en hun kunstproject. Ik vind het prachtig. Het is een heel mooi project. Op de eerste plaats gefeliciteerd met het 15-jarig bestaan. Het ziet er prachtig uit. En heel veel succes met de Think Tank en met de viering. Super bedankt. Nou, nog even aandacht voor internationaal nieuws. Want het is een nachtmerrie voor iedereen die wel eens in een vliegtuig zit, dat er een passagier de nooddeur opent. Dat gebeurde vandaag op een vlucht van Asiana Airlines. U ziet beelden van wat er gebeurde. Mensen bleven zitten, rustig zitten. Dat is ook het enige wat je moet doen. Uiteindelijk is er niemand zwaar gewond of zelfs overleden geraakt. Dus de vlucht heeft, is verder kunnen gaan, heeft kunnen landen. 12 mensen moesten voor observatie naar het ziekenhuis. Maar het idee dat zomaar zo'n vlucht op die manier voortgezet moet worden, is natuurlijk een nachtmerrie voor velen. Gelukkig zonder al te ernstige gewonden. Dat was het belangrijkste nieuws. We gaan over naar de reclame en dan hebben we veel meer leuks voor u, onder meer over Ajax. De Ajax, Curaçao, Colombia en Brazil toppers van toen komen in actie tijdens het eerste Curaçao Legends Tournament. Vrijdag 2 en zaterdag 3 juni op de Curaçao Airport Venue. Powered by Curaçao Tourist Board en Airport Holding. Kaarten haal je bij Van den Twil. 24 uur uit de muur, Madero Boutique of online. Legends.curaçao.com. 2 en 3 juni. Legends Football Tournament. Subway, so middle of the day, te atrobe. Kusabor na nobo, manera barbecue chicken, y shawarma chicken. Con black and minute maid, y waffle fries, for middle of the day, ta más mío con nunca. Hey, entonces minute maid nota bocos, o por cambiar por iced tea of limonada. Pabo saki tot a meal of the day, subi subway.cd. Subway, trae maneboki. Ik gaf het al aan, we gaan praten over iets heel anders, iets heel leuks. De Ajax-sterren die naar Curaçao komen. En daarvoor is Manchi Harms hier in de studio. Welkom. Dankjewel. Het is niet niks, er komen grote namen hier op Curaçao. Het is ook volgens mij een hele grote organisatie. Vertel eens. Nou, dat kan je wel zeggen. Het is inderdaad een organisatie waar we een aantal maanden mee bezig zijn. Er komen inderdaad zeer grote namen, zeer grote legends naar Curaçao in een weekend vol met sport, entertainment. En nog meer dingen, zou ik maar zeggen. Leuk, het is een mooie opzet. Er komen sterren uit Nederland, Ajax-spelers. Correct. Er komen goede Curaçaose voetballers. Er komen goede sporters uit Colombia, Brazilië. Die gaan over 2 dagen tegen elkaar voetballen. En dat wordt uiteindelijk ook een finale. Maar het is echt iets voor mensen om op die manier goede voetballers aan het werk te zetten. Ja, het is inderdaad, de uitgangspunt is dat het een toernooi is. Een toernooi, mini-voetbaltoernooi, 5 tegen 5. Waarbij de wedstrijden 2 keer 15 minuten zullen plaatsvinden. Per dag zullen er 4 wedstrijden zijn. De teams zijn inderdaad een selectie van Ajax-spelers, grote Ajax-spelers. Edwin van der Sar en Jari Liedmanen, die we allemaal heel nog goed kennen. De gebroeders Witsche, de Boer, de Noordin Wouter, Henk Timmer. Maar dan heb je ook uit Brazilië
namen als Carvalho, Trujillo en de meest bekende Bebito, die we allemaal goed kennen. Maar uit Colombia, Faustina Asprilla, El Tren Valencia en Mondragon zijn allemaal grote namen uit de selectie van Colombia. En op Curaçao, vanuit Curaçao hebben wij ook een hele mooie team samen kunnen stellen. Met een beetje Suriname erin. Met Dean Goré, Oriel Trustful, maar ook met Bruti José, Ramiro Griffith, Lennox Maurits, Cello Pisas. En die 4 teams gaan tegen elkaar strijden voor de eerste trofee van de Curaçao Football Legends. Ik vind het een prachtige naam. Maar zo'n Jari Liedmanen, voetbalt die nog? Is die nog Nou, ik moet je zeggen, deze jongens zijn echt in ieder geval fitter dan mij, hoor. Dus nee, die voetballen allemaal regelmatig in het weekend. Ook fanatiek bezig. Als je kijkt, als je zo'n beetje volgt, dan zie je dat ze ook gewoon goed fanatiek bezig zijn. Nou, ik heb een paar video's gekregen van degene uit Brazil komen. Die zijn helemaal afgetrainde lijven. Dus het wordt spannend. En het leuke daarvan is, je kan er heel dichtbij zijn bij deze sporters, bij deze spelers. Die we altijd op televisie hebben gezien of in een stadion. Maar nu zit je echt dichtbij, want het is een veldje van 27 bij 38 meter. Tribunes eromheen. Het gaat een hele leuk spektakel worden. Hartstikke mooi. Ja. Ik vraag het ook omdat Edwin van der Sar volgens mij nu wel even zin heeft om lekker te voetballen. Om even alle zorgen te vergeten bij Ajax. Je kent het voetbal weer, dat is niet altijd even makkelijk. Nee. Dus een uitstapje doet hem zeker goed. Heerlijk. Waar wordt het gehouden? Het wordt gehouden op de Curaçao Airport Venue. Dat is tegenover de Grotten van Hato. Als je er nu langs rijdt, dan zie je dat we allemaal tribunes daar hebben neergezet. Het gras is al gelegd, zal ik maar zeggen, voor het veld. Het is op vrijdag 2 juni en op zaterdag 3 juni. Het event begint om 6 uur, gaan de deuren open en om 7 uur zijn er de eerste wedstrijden. Zoals ik zeg, per dag 4 wedstrijden. Dus als je een kaartje koopt, kost het 50 gulden voor volwassenen, 25 gulden voor kinderen tot 15 jaar. En dat is per dag. Vind je het zo leuk, ben je een echte liefhebber, wil je beide dagen komen, dan betaal je 90 gulden voor volwassenen en 40 gulden voor kinderen tot 15 jaar. Je krijgt per dag minimaal 4 wedstrijden. Dus je ziet alle teams, alle spelers op 1 dag. En je zit er heel dicht op, hè? Je zit daar echt, ik denk dat de tribune is ongeveer 3,5 meter van het veld vandaan. Hartstikke mooi. En dan vindt er ook nog een speciale actie plaats voor het toernooi. Waarbij je nog kunt dineren met deze sterren. Ja, dat is het leuke daarvan. Je hebt de Legends op Curaçao en dan denk je van nou, laten we iets leuks doen. En dan in samenwerking met Rotary Club of Filmstad hebben wij een avond georganiseerd op 1 juni. Dan zal alles klaar moeten zijn. En dan gaan we dan 40 tafels op het veld neerzetten. En dan kan jij een kaartje verkopen. En het leuke daarvan is dat jij aan tafel kan gaan zitten. Het is een tafel van 8 stoelen. En er is een 9e stoel erbij. Waarbij de Legends 1 voor 1 bij jou komt zitten aan tafel. Waar je mee kan babbelen. En dan kan je inderdaad bijvoorbeeld een Henk Timmer vragen hoe het was om tegen Feyenoord te spelen. Inderdaad, ja. Dat is een leuk onderwerp, maar we gaan het daarover nu niet hebben. Dit is een heel mooie activiteit. Je hebt heel veel informatie gegeven. Als mensen nu het even na willen lezen, waar kunnen ze het terecht? Legends.curaçao.com. Daar krijg je alle informatie over de fundraising event, waar je je tickets kan halen, wat het kost. Je krijgt daar een bracket, een spelprogramma. De dagen, dus legends.curaçao.com, daar vind je alle informatie. Hartstikke mooi. Hey, bedankt voor het organiseren. Ik hoop dat veel mensen zullen komen en dat ze ook nog informatie gaan bekijken. We doen het met heel veel plezier en liefde en jullie zijn allemaal welkom. En als Ronald de Boer niet komt, ga jij invallen of niet? Nou, ik denk dat het een gezellige weekend moet worden. Laten we dat... Mansi Harms, hartelijk dank. Dit was een leuke informatie over een mooi evenement dat niet komend weekend, maar volgend weekend plaatsvond. Doe er uw voordeel mee. Ik wil u bedanken voor het kijken en in ieder geval een heel prettig weekend wensen. Tot aanstaande maandag. Het allerbeste. Tot ziens. Dag. Dank je.